Mito da Evelien van Dort, Mita Hollandes. Komt erbij? Ik ben dus gewoon Nederlandse schrijfster, ik ben gewoon in Nederland, maar wat was ik graag bij jullie op school geweest? De Kinderboekenfestival 220. Kinderboekenfestival eigenlijk het mooiste week van het jaar en dat mis ik nou. En jullie maken natuurlijk ook andere dingen mee. Andere jaren waren Henk, mijn man en ik op Aruba met het Kinderboekenfestival. En misschien weten jullie nog wel dat ik bij jullie op school was. Hier heb ik ook een foto staan van een heel leuk gezellig schoolbezoek. Maar het mooiste was natuurlijk altijd de opening van het Kinderboekenfestival. Dus de muziek en dat schoolklassen theater deden en dansten. Ja, daar word je echt blij van. Maar goed, het is nu COVID-19 tijd en we moeten allemaal een beetje goed voor elkaar zorgen. En het is ook eigenlijk niet zo leuk, hè, want je ziet minder vrienden en ja, veel mensen hebben minder werk, dat is niet fijn. Maar misschien zijn er ook wel goede dingen. Wij merken in ieder geval in Nederland dat het minder druk is, dus er is minder verkeer op de weg, minder auto's. Dat is natuurlijk beter voor de natuur. En we zien ook wel dat mensen beter voor elkaar zorgen, dus meer om elkaar geven. Dat is ook fijn. Ik ben dus nu gewoon thuis. Maar ik ben niet alleen, want Lucas die filmt nu. En hij zit nog op de filmacademie, maar ik weet zeker dat hij het heel erg goed doet. Dus dat is fijn. Ik ben schrijfster van 80 kinderboeken. En dat zijn er best wel veel, hè. Dat vind ik zelf ook. En eigenlijk is het nu wel nog een beetje heel speciaal, want het is gewoon een feestje. Want vandaag kreeg ik dit nieuwe boek, Het jaar rond. Ik heb er zelf een hele mooie poster van overgekregen. En het is best wel een dik boek, 320 bladzijden, helemaal gekleurd. En aan de buitenkant van zo'n boek zie je al een beetje waar het over gaat. Nou, ik zie hier een boom met appels. En ik zie ook een sneeuwpop. Dus ja, je zegt nou, dat is dan echt een Nederlands boek. Maar dat is niet helemaal zo. Want ik heb wel aan jullie gedacht hoor. En één hoofdstuk heet dan ook Eilandoma. Want de oma van de kinderen, die woont in de Caribiën. Ik laat meteen een plaatje zien dat het echt is. En daar zien jullie bloeiende cactussen en een krokodil. Nou, die hebben we echt niet in Nederland. Dus oma vertelt over vroeger, toen zij als kind opgroeide op een van de eilanden. Maar goed, dus die 80 boeken, hè, dat is best wel veel. En ik vind schrijven natuurlijk heel erg leuk, anders zou ik dat niet doen. En lezen ook. Ja, ze zeggen lezen vergroot je wereld. Dus als je boeken leest, dan maak je best veel mee. Mee wat er allemaal in het verhaal gebeurt, maar ook leef je mee met de hoofdpersonen van het boek. Ja, en daar leer je van. En ja, lezen is eigenlijk net zoals als voetballen. Hoe meer je voetbalt, hoe meer je traint, hoe beter het gaat. En dat is ook wel met lezen zo. Want lezen is niet altijd makkelijk, maar hoe meer je leest, hoe beter het lukt. En hoe sneller je ook kan lezen. En hoe leuker het is. En dat vind ik eigenlijk ook met schrijven. Dus ik begon met schrijven en toen vond ik het zo fijn. En nu kan ik haast niet meer stoppen met schrijven. En door het schrijven is het schrijven ook weer beter gegaan. Maar ik schrijf niet de hele dag hoor. Ik doe ook fysiotherapie met kinderen. Dat vind ik heel fijn om met kinderen te werken. Dus kinderen komen hier met hoofdpijn of ja, soms hebben ze ook wel problemen met schrijven. Dan houden ze bijvoorbeeld een pen zo vast en dan krijg je weer pijn in je arm of in je schouder. Dus dan leer ik hoe je dat anders kan doen. Nou, dat weten jullie natuurlijk allemaal al. Maar dat vind ik ook fijn om te doen. En ik woon samen met Henk, mijn man, in een huis. En we hebben 5 kinderen, maar die zijn al groot, dus die wonen op andere plekken. Het Kinderboekenfestival vieren we dus met een filmpje. Een filmpje over boeken en een filmpje over lezen. En ja, ik ga jullie vertellen iets over schrijven natuurlijk, omdat ik schrijfster ben en ook over boeken. En ik eindig dan ook met een opdrachtje om gewoon lekker zelf aan de gang te gaan. En eigenlijk wil ik het liefst vragen aan jullie stellen en ja, gewoon zeggen, hoe is het nou? Maar ja, dat kan natuurlijk niet met de film. Dus ja, soms vraag ik wel wat en misschien kan je dan een antwoord in je hoofd verzinnen. Of misschien zet de juf of meester even die film uit en dan kunnen jullie het er even over hebben. Maar ja, ik vind het wel echt jammer hoor, want ik mis jullie echt heel erg. Schrijven, hoe doe je dat nou? Nou ja, toen ik zo oud was als jullie, toen wist ik nog niet dat ik schrijfster wou worden, maar ik schreef wel. Laat ik jullie meteen even zien in dit boek. Dit is een dagboek met een slotje.
Ik doe het even open en dan kunnen jullie zien dat het echt waar is, want ik schreef echt bladzijden vol. Kijk maar. Dit heb ik allemaal geschreven toen ik 10 jaar oud was. Nou, waar gaat het over? Gewoon dingen die ik meemaakte, die ik leuk vond. En ook wat dingen, ja, een beetje geheime dingen. Daarom had ik ook een slotje op. Bijvoorbeeld op wie ik verliefd was. Maar dat lees ik natuurlijk niet voor. In ieder geval pas heel veel later, toen had ik eigenlijk zoveel verhalen in mijn hoofd. En toen zei mijn man, goh, schrijf eens wat op en maak er tekeningetjes bij. En daar ben ik toen mee begonnen. Dat laat ik ook even zien. Dit is mijn allereerste boekje. Nou, je kan wel zien dat het zelf gemaakt is, hè, met zo'n papiertje. En ik heb er trouwens ook bij getekend. Dus ja, ik heb het wel uitgetypt, want ik schreef soms niet altijd even netjes. Dus ja, dan kan je het beter lezen. Dus dit was mijn allereerste boekje. Het gaat ook over een konijn. En van dit boekje is er een echt boek gemaakt. Tenminste, ja, dit vind ik dan een echt boek. Het gaat ook over een konijn, precies hetzelfde konijn. Maar jullie zien, dit is dan ook een echt boek voor in de winkel. En ik heb trouwens niet helemaal zelf gedaan, want ik heb dan de letters geschreven, maar iemand anders heeft dan die tekeningen gemaakt over dat konijn. Dus toen had ik een echt boek en ja, ik zei al, ik vind schrijven eigenlijk heel leuk, dus daar ben ik mee doorgegaan. En nu heel veel jaar later heb ik zoveel boeken geschreven. Nou, wat heb je nou voor nodig om te schrijven? Een pen, een papier, of je kan natuurlijk op de laptop werken. Maar wat zou je nog meer nodig hebben? Wat denken jullie? Ja, ik denk vooral creativiteit. Dus fantasie, dingen bedenken. Daar hebben we het straks ook nog over. Zelf dingen bedenken. Maar ook geloven in jezelf. Geloven in jezelf dat je iets kan. Dat je het gewoon gaat proberen en dat je het kan. Maakt niet uit of het lukt of niet lukt, maar dat weet je pas als je het zelf doet. En geloven in jezelf, dat doe je eigenlijk ook als anderen in jou geloven. Dus dat kan je papa of mama zijn, of je broer of zus, of je vriend of vriendin. Die ook een beetje geloven in jou. Van, joh, dat doe je goed, ga er lekker mee door. En zo kan jij ook in een ander geloven, waardoor die ander dan lekker doorgaat. En zo is het bij mij ook gegaan. Henk zei altijd, het is een mooi verhaal, ga er maar lekker door. En hij leest nog steeds mijn manuscripten. Een manuscript is dus een verhaal wat nog niet af is, gewoon wat je dan geschreven hebt, maar wat nog geen boek is. Terug naar de kinderboekenweek. Want ieder kinderboekenfestival heeft een thema. En wij zeggen en toen en toen en toen. En jullie zeggen tempo di mi tempo. Geschiedenis. Ja, geschiedenis. Alles heeft toch geschiedenis? Ik heb hier een pen. Dat heet dan een ballpoint, weet je wel, omdat er zo'n balletje in zit. Wat is eigenlijk de geschiedenis van een pen? Nou, ik heb er maar even nagekeken. Een pen is, om precies te zijn, even spieken hoor, in 1938, dus dat is nu 80 jaar geleden, uitgevonden. Dus zo oud is een pen eigenlijk nog niet. En toen dacht ik, hé, maar wat was er dan voor de pen? Waar schreven de kinderen daar dan mee? Nou, ik moest nog dopen met zo'n pen in zo'n inkpotje. Maar bijvoorbeeld daarvoor was het een potlood. Jullie weten wel, een potlood, hè? Dus ik dacht, hoe oud is nou een potlood? Zou dat 100 jaar zijn? Of zou een potlood al 200 jaar geleden zijn uitgevonden? Of misschien 300? Al 500 jaar geleden hebben ze een potlood uitgevonden. Dus toen konden de kinderen al schrijven. Nou, zo heeft alles zeg maar een verleden, een geschiedenis. En dat hebben jullie natuurlijk zelf ook, hè? Want ja, je was ook baby of kleuter. En misschien weet je daar nog dingen van. Of misschien heb je foto's van vroeger en kan je jezelf daarop zien en dacht, oh, zo was ik toen vroeger. En dat was mijn speelgoed. En het leuke is, ik kan gewoon in mijn dagboek kijken en lezen. Want daar staan dus ook dingen over. Toen ik zo oud was als jullie, dus over vroeger. Hoe kom je nog meer achter vroeger? Nou, aan oma vragen of opa. Zoals de kinderen in het boek, die kunnen ook over vroeger vertellen. En hoe zou je nog meer kunnen weten over vroeger? Ik had al net al iets gezegd, je kan dingen opzoeken. Nou, daar zijn jullie heel goed in. Gewoon internet, Wikipedia. Niet alles internet is waar hoor, maar daar kan je best wel opzoeken. En jullie hebben een heel mooi museum op Aruba. Musea Historica Aruba. Nou, daar is natuurlijk heel veel te zien over vroeger.
En jullie kunnen vast zelf nog meer dingen verzinnen hoe je meer te weten komt over vroeger. Denk maar even na. Als Henk en ik bij jullie op het eiland komen, op bezoek komen, dan zijn wij heel erg blij. Blij om al die lieve kinderen weer te zien, om jullie weer te zien. Blij om lieve vrienden weer te zien. Blij om op de bibliotheek te komen en lieve mensen daar te zien. En ook vinden wij jullie eiland heel erg mooi. En dan gaan we, zodra we er zijn, dus de volgende dag, naar de mooiste plek, wat wij de mooiste plek op jullie eiland vinden. Rara, waar is dat? Het is een hele oude plek. Het is een plek met heel veel oude stenen en oude bomen. Heb je al enig idee waar dat is? En we gaan dan heel vroeg in de ochtend, want dan is het nog lekker rustig, dan zijn er nog geen toeristen. Nou, ik zal het jullie laten zien, misschien weten jullie het al. Dat is op Kasebari. Wij vinden het daar heel bijzonder, want die stenen, ja, hoe oud ze zijn, ik zou het niet eens weten, maar ze zijn wel echt vet oud. En ja, daar gaan we naar naartoe en dan vinden we het fijn om daar even te zijn. En nu kom ik weer bij de boeken, want toen, 2 jaar geleden, mocht ik meedoen met het kinderboekenweekgeschenk. En dat was het boek over vrienden. Ik laat meteen even de voorkant zien. Het boek over vrienden, zo. Ja, dat is de voorkant. Maar ik heb daar een verhaal geschreven over Lucia en Robin. En hier zit ze op de fiets. En ze fietsen dan naar Kasebari. Nou, en daar gaat het verhaal dan ook over. En ik lees dadelijk een klein stukje voor uit dat verhaal. En dan heb ik ook meteen een opdrachtje bij. Een schrijfopdrachtje. Maar daar gaan we het zo nog over hebben. Eerst lees ik een stukje voor. En ik vind dat vooral leuk, omdat ik dan ook een beetje op jullie eiland ben. Oh ja, Robin en Lucia gaan dus samen naar Kasebari. En nu zijn ze dus 's morgens vroeg in die tuin. Verbaasd kijkt Robin rond in de tuin. Lucia trekt aan zijn arm. Kom, zegt ze, er is hier heel veel meer te zien. En we lopen door de tuin over een smal paadje, afgezet met kleine stenen. En het pad loopt tussen hoge cactussen en ranke bomen door. Dit is een kalbas. Lucia groet een bloeiende boom met een kniekje. En deze boom met prachtige kronkeltakken is een watapana. En de vrucht heet divi divi. Dat heeft oma me geleerd, vertelt ze trots. En Lucia blijft staan. Het geroezemoes van de toeristen is nu heel ver weg. En om ons heen is het stil. Vreemd, het is net of er iemand naar me kijkt, terwijl hier helemaal geen andere mensen zijn. En ik draai me om. En nu pas valt me op dat een hele grote rots, een grote ronde rots me op. En de steen kijkt me vriendelijk aan. Kunnen stenen kijken, vraag ik. Ja, deze wel, fluistert Lucia. Al die rotsen leven nog, en terwijl ze oeroud zijn. Uit de Indianentijd, vraag ik. Nou, Lucia en Robin zijn er tussen die stenen. En ja, jullie kunnen ook die stenen zien. Dat zijn hele bijzondere stenen, hè? Die zijn oeroud. En soms zie je ook figuren in die stenen. En dat is dan weer fantasie. En Lucia vraagt ook naar de Indianentijd. En dat is de tijd, ja, van heel ver vroeger geleden. En nu gaan we even naar het verhaal. Want jullie kunnen heel goed dat verhaal samen afschrijven. Als jullie allemaal een zinnetje verzinnen en juf of meester schrijft het op, dan heb je ook een verhaal. En jullie kunnen het verhaal verder schrijven over dat Lucia en Robin het over de Indianentijd hebben. Maar ja, hoe doe je dat nou precies? Nou, ik zal jullie een beetje vertellen. Ik gebruik altijd die 5 W's. Eerst over wie gaat het? Nou, dat weten we eigenlijk al. Over Lucia en Robin, een jongen en een meisje. En dan, waar zijn ze? Nou, nu zijn ze in Kasebari. Maar je kan ze natuurlijk ook als Indianen in de Indianentijd zetten. En wanneer is dat dan? Nou, die Indianentijd is wel lang geleden, hè? Ik weet het niet eens precies, maar dat weet juf of meester wel. En dan wordt het spannend, want wat gaat er dan gebeuren en waarom? Nou, dat mogen jullie dan zelf verzinnen. Gewoon lekker bedenken en opschrijven. En als het verhaal af is, dan stuur je het gewoon naar mij toe via mijn website. En dan ga ik naar jullie verhaal kijken en dan krijg je altijd een reactie.
Nou, schrijven is natuurlijk leuk, maar we hebben het nog helemaal niet over tekeningen van een boek gehad. Dit boek is prachtig geïllustreerd en er zijn nog veel meer boeken mooi geïllustreerd. En wat ik eigenlijk wel heel bijzonder vind, in die Indianentijd, toen hadden ze ook al zo hele mooie tekeningen. Nou, dat is echt het oude Aruba. En hier zien jullie die vogel. Ja, dat is toch prachtig. Dus de volgende opdracht is van, teken ook zo'n mooie vogel. Of misschien ben jij die vogel en vlieg je hoog boven Aruba en kijk je naar beneden en ga je tekenen wat je daar ziet. En dan heb je al een hele mooie illustratie. En misschien ook wel een heel verhaal, want elke illustratie is ook eigenlijk al een verhaal. En dan heb ik nog een derde opdracht. Kinderboekenweek. Tempi di tempi. Zeg ik het goed? Tempo di tempi. En toen, en toen, en toen. Dus je kunt vertellen over vroeger. Je kunt vertellen gewoon van, nou, bijvoorbeeld alleen maar over gisteren. Van, ja, gisteren zwom ik in de zee. En toen zag ik een haai. En toen zwom de haai naar me toe. En toen was de haai vlakbij. En toen. Is dat leuk als je steeds zegt en toen? Je kan het verhaal ook op een andere manier verzinnen. Dus je kan zeggen, gisteren zwom ik in de zee. En toen zag ik een haai. Dan heb ik het 1 keer gezegd. En toen zag ik een haai. En daarna kwam de haai dichterbij. En vervolgens keek ik de haai aan. En jullie mogen het verhaal verzinnen en dan proberen niet steeds en toen te zeggen. Dat is best lastig. En schrijf dan maar eens de woorden op die je dan moet gebruiken. Nou, ik heb jullie wat verteld over schrijven, hoe fijn ik het vind. En over lezen. En wat opdrachtjes. En ja, ik wens jullie eigenlijk nog heel veel lees- en schrijfplezier toe. En een hele fijne kinderboekenweek, ook al is het gewoon thuis. En ik denk aan jullie, ik laat natuurlijk ook nog even dit boek zien van Aruba. Actie op Aruba, misschien kennen jullie het wel. Nou, dat boek moet je sowieso uit de bibliotheek halen. Want ik heb gehoord dat je daar wel boeken mag halen. Ja, en ik wens jullie vooral heel veel lees- en schrijfplezier toe. En ook vooral blijf gezond, pas goed op elkaar en heb het goed. En ik hoop dat jullie dan volgend jaar weer te zien als Henk en ik weer samen naar Aruba gaan. En dan kom ik zeker weer bij jullie op bezoek. En nu zwaai ik even naar jullie. En misschien zwaaien jullie wel even terug. In ieder geval heel veel succes. Dag!